Yo mensen van Ezelijk X, mijn naam is Luc en ik heb vandaag wat minder goed nieuws voor jullie. Helaas zou ik deze video trouwens opnemen met de camera erbij, maar mijn camera liet het weer eens afweten. Dus vandaar dat ik het dan maar zo moest doen, helaas. Maar goed, jullie hadden het waarschijnlijk al aan de titel gezien. Tijn en ik gaan stoppen met Ezelijk X. Dat betekent dat we niks meer gaan uploaden, helaas. Ja, hoezo dit dan eigenlijk? Nou, we hebben allebei al een maand niet geüpload. Ik ben net weer begonnen met uploaden. En het channel is van ons samen, maar al een paar maanden eigenlijk al uploaden we eigenlijk al alleen maar alleen. Dus amper meer samen. En ja, sommige mensen die wouden gewoon dat we samen, tenminste daarvoor hadden ze gesubscribed, zeg maar. Geabonneerd om ons samen te zien gamen, maar ja, dat gebeurt ook niet meer. Hier en daar nog een keer een livestreampje samen, maar meer was het eigenlijk ook niet. Verder spraken we elkaar ook bijna helemaal niet meer. We zijn er gewoon samen uitgekomen dat het beter is als we gewoon stoppen met Ezelijk X. Dus Ezelijk X stopt. Maar de video's die blijven wel allemaal online, dus jullie kunnen gewoon nog van alle video's genieten, zeg maar. Die blijven gewoon online staan. We zijn verder niet meer actief hierop. Hier wordt ook helemaal niks meer op geüpload. Maar de video's blijven gewoon staan. Met dat eigenlijk gezegd. Wat dan nu? Nou, ik ga sowieso wel verder. Ik ga op een nieuw account verder. Waar ik ga uploaden. Dat heet... Ik zal het er even bij pakken. Ik had het hier net openstaan hoor. Hier staat hij. Hier, dit hè. Mijn channel heet Gamen met Luc. Het is gewoon youtube.com/user, volgens mij was het / Gamen met Luc dan. Linkje staat ook in de beschrijving. En ja, daarop ga ik dus zeg maar verder. Daarop ga ik al mijn games spelen. Ik ga een iets andere methode hanteren dan dat ik nu heb gedaan. Dus waar ik gewoon hele series opneem. Dat doe ik alleen bij de echte leuke games. En als jullie het willen. Als ik het vraag. Ik ga gewoon verder met mijn series die ik doe. Dus Game Dev Tycoon. Game Dev Tycoon die ik op dit moment doe. Daar ga ik gewoon mee verder. En de Let's Try serie gaat ook gewoon door. Die laatste twee video's van Game Dev Tycoon die verwijder ik van Ezelijk X. En die upload ik op mijn eigen channel, zodat zeg maar het plaatje zeg maar compleet is. Dus vandaar dat die zijn verwijderd. De Facebook gaat ook weg van Ezelijk X. De Twitter gaat weg van Ezelijk X. De Twitch account gaat weg van... Die is trouwens al weg van Ezelijk X. Ik ga gewoon Game met Luc doen. Ik ga daar ook een Facebook account van maken en een Twitter account. Ja, trouwens, Twitter account, dat wordt gewoon mijn eigen account. LuckyLuckNL, zal ik ook wel in de beschrijving neerzetten. En ja, dat is het eigenlijk. Ja, dus we stoppen met Ezelijk X. Ik ga alleen verder met Game met Luc. Tijn zal waarschijnlijk ook nog een video uploaden, denk ik. Over wat hij gaat doen. En dan was dit mijn zegje. Dan wil ik jullie allemaal bedanken voor jullie support naar Ezelijk X. En ja, als je wil, kan je mij dus gaan volgen op Game met Luc. Dus ik zou zeggen bedankt. Het was een leuke tijd bij Ezelijk X. Stel al je vragen nog maar in de beschrijving als je die hebt. En ik zou zeggen, check out mijn nieuwe channel. En dan zeg ik bedankt. En hopelijk tot op mijn nieuwe channel. Dus yo!